Zo'n treinstation aan de spoorlijn van Amsterdam naar Arnhem. Maar een tijd lang het beginpunt van een geheime spoorlijn. Dit is station Wolfheze. Het verhaal van station Wolfheze begint in 1845, toen de Rijnspoorweg van Amsterdam naar Arnhem werd aangelegd. Wolfheze was destijds een rustige heide zonder enige bebouwing. De keuze om juist hier een station te bouwen kwam voort uit de wensen van Jacob baron van Brakel, een invloedrijke kasteelheer van Doorwerth. Hij stond grondaf aan de spoorlijn op voorwaarde dat er een halte zou komen bij de kruising van de spoorlijn met een oude jachtweg. Interessant is dat er op dat moment verder geen mensen woonden. Na de komst van het station op deze kruising kwam er pas weer bewoning en ontwikkeling in het gebied. In 1846 werd de Wolfhezerweg aangelegd, een directe route van het kasteel naar het station. Het eerste stationsgebouw was simpel, een overgebleven bouwketen van de spoorwegconstructie. Rond 1855 werd dit vervangen door een bescheiden stenen gebouw. Maar in 1900 kwam er een nieuw stationsgebouw, het huidige stationsgebouw. Dit werd gebouwd volgens het standaardtype Visvliet. Het was een van de 6 stations in Nederland die in deze stijl werden gebouwd. Maar vandaag de dag is Wolfheze het enige station uit deze serie dat nog overeind staat. In 1913 werd het station uitgebreid om tegemoet te komen aan de behoeften van de eerste klas reizigers, waaronder veel bezoekers van het nabijgelegen psychiatrisch ziekenhuis dat daar gebouwd werd. Namelijk de Vereniging tot de Christelijke Verzorging van Krankzinnigen en Zenuwleiers. Een tijdje heeft er ook een geheime spoorlijn naar dit station gelegen. Tijdens de Tweede Wereldoorlog bouwden de Duitsers een zijspoor richting Vliegerhorst-Delen voor het transport van vliegtuigonderdelen, wapens en bommen. En daarom kreeg het de bijnaam Bommenlijntje. Door het tactisch plaatsen van bomen viel deze spoorlijn vanuit de lucht niet op. Na de oorlog werd dit spoor snel weer afgebroken, maar in het landschap is het tracé nog steeds herkenbaar door de spoordijken en bomen. Oorspronkelijk exploiteerde de NRS dit station, de Nederlandse Rijnspoorwegen. Vanaf de opening van de lijn in 1845 tot 1890, toen zij werden overgenomen door de Staatsspoorwegen. Die Staatsspoorwegen fuseerden in 1938 weer met de Hollandse IJzeren Spoorwegmaatschappij tot de NS, die de treindienst vandaag de dag nog steeds verzorgt. In de begintijd van dit stationsgebouw bestond het gebouw uit ruimten die gebruikelijk waren in stations. Loketten, een wachtkamer, lokalen voor goederen en een stationschefwoning. Aan de spoorzijde zit een uitbouw voor de bediening van de overweg en wissels. Vanuit die uitbouw had het spoorwegpersoneel goed zicht op het stationsemplacement. Tegenwoordig zijn dergelijke ruimtes allemaal niet meer nodig voor spoorwegpersoneel. Treinen rijden nu zo vaak dat wachtruimtes niet meer nodig zijn. Seinen en wissels worden op afstand bediend. Er is geen stationschef meer en goederen worden al lang niet meer vanaf dergelijke stations per trein vervoerd. Hoewel deze stationsgebouwen nog steeds in eigendom van NS zijn, worden ze verhuurd. Zo zit er in het stationsgebouw van Wolfheze een leuk winkeltje. Het station bestaat uit 3 sporen, wat ideaal is voor snellere treinen om sprinters in te halen. Toch is het de bedoeling om het 3e spoor te verwijderen. Ook de grote spoorwegovergang zal in de toekomst verdwijnen. Het is de bedoeling dat dit een ongelijkvloerse overweg wordt waarbij wegverkeer onder het spoor doorgaat. Vandaag de dag is station Wolfheze een klein maar charmant stationnetje met een rijke historie. Het gebouw zelf is een prachtig overblijfsel uit een vervlogen tijdperk. Over welk station zou jij een reportage willen zien? Laat het weten in de reacties. Volgende week nemen we een bezoek aan het station van Maastricht.